Racer Rob Jetter is on first cover. What a big rip! Met Bram van der Bos, Andy van Gertel, Nick Hoekstra, Nick Jerk of Jurgen van der Hamel. Kim Richter, Schrijven Hemels en Jari Kola. En ik zie iets veel vooruit. Dat zal waarschijnlijk zijn Andy van Gertel, denk ik. Die wederom hier de eerste plek voor zich wil opwijzen. Wie zit erachter? Het is Jurgen van der Hamel. Dan zien we daar ook heel goed bij de 4.92 van Rijen Gevers en Kim Richters. Die maken de eerste vier plekken voorlopig nemen zij in. Maar daar komen op de vijfde plaats, dat is meneer Kerkhoff volgens mij, Nick Kerkhoff inderdaad. En die zit links en rechts te kijken om te kijken of hij die dame voor zich erin kan halen. Gaat hij nog een avond in zetten of een laatste stuk, gaat hij dat rennen? Nee, dat redt hij niet meer. Dus de vierde plaats dus voor Kim Richters. Rit nummer 31. Ook de zijde zijn van Kastenaar. En dan is het met 4.67 is het Milan de Haas. Milan de Haas op de plaats nummer 1. Tijmen van Holland die zien we hier op 2. En de derde plaats is voor Julian Leters. Vier komt er nog mee. Jari de Haas. Dat zijn de mannen op de plekken 1 tot en met 4. Wie zit er dan op 5? Wie zit er kort bij? Dat is Renzo van Kampen. Renzo gaat iets meer gaan maken op dat ene laatste stuk. Ik kijk even om zich heen van ga ik nog een avond plaatsen op die rijder voor mij. Gaat hij dat redden? Met de vierde plaats is en blijft voor Jari de Haas. Volgende groep, laatste groep bij de superklasse van 6 en 7 jaar. Ook zij zijn inmiddels getrokken. En zien we hier op de eerste plek liggen Jan Kruis. Die zit daar vlak achter met 436. Is Bram van Kessel, die zit op nummer 2. Dan zie je op de derde plaats zien we rijden Laura Fase. De vierde plaats is een ander van de 311 Rens Burggraaf. En dit lijkt mij de vier mannen te zijn. En Darius die zit te kwalificeren voor de volgende ronde, oftewel de halve finale. We zien de 731 op de plaats nummer 5 als Leon Botsel. Op 6 zien we Rens Thomas. Op de 7 zien we Lukas. Dat is wel en op de 8e en op de laatste plaats Robin van der Kaan. Superklasse 8-9 jaar, we zijn hier in deze top 3 over. We zien dan een koprijder, het is Antoine Blankers. Blankers op 1. Dan zien we Rick van der Jochem van Aalbeek, sorry. Jochem van Aalbeek op plaats op 3. En daarin tussen zit inmiddels Felix Otten op plaats nummer 1. Twee. Wie zien we dan op de vierde goed meekomen? Het is de 22, hoor. Nummer 22. Is er voor Stijn Pijl. Hij zit op plaats nummer 4. Met onder andere Nick Leenders die aan de buitenkant daar een goede stak had. Daar zat hij zijn voetje klas achter zich niet. En heeft hij drie man aan de binnenkant van Milan voor zich te doen. Maar hij weet een paar extra slagen te maken. Maar doet hij toch de eerste plek die weet te pakken. Knap hoor van de buitenkant starten. En dan op 1 uur de tweede kant door te komen. Is voor Nick Leenders. Die zit dat vlakbij Steve van Hoogvoort. Maar ook Steve van Reetering. En dit is de Bezandvoort, die zitten met z'n vierde daar kort bij elkaar. En voor zover ik dan goed halen, zijn dat de vier ook die straks doorgaan naar de kwartfinale. En waar gaat dan de groep vallen? Dat gaat voor de rijders uit Amazon vandaan. Lars Vertonen en Melvin Germon. Gaan we naar race nummer 35. Ook de categorie van 8-9 jaar die vandaag zo spannend zit is. Dat zij zelfs een kwartfinale moeten rijden. Hebben ze gewoon rondjes te gaan. En die pakt hier de eerste plek. Dat is 4-2-3-3 van Kevin Dollegoed. Kevin Dollegoed zit hier op 1. Dan zien we Tigo de Vaal. Dan zien we Gijs Adriaanse. En dan ook nog Henry Jansen erbij. Dat zijn de mannen op de eerste vier plekken. En daarin kwam een aanval van meneer Jansen, Henry Jansen. Op de rijder voor hem, op Gijs Adriaanse. En dan gaat hem nog een keer inzetten. En hij krijgt het steeds net niet. Maar je ziet maar, het zit zeer dicht bij elkaar en het kan op alle kanten op. Volgende rit
op en links nummer 36. En we zien daar 468 op de wel. Max van Dinter op de eerste plek. Dan zien we die op de voet gevonden voor het tweerijden van Tiel vandaan. Tim van Rechteren en Mike Trent. Waarbij Tim op de tweede plek ligt en Mike op de derde en de vierde plaats in de handen van Tosserspot. Helemaal mooi. En deze vier mannen lijken toch wel steeds te zijn van hun plaatsje ook. Voor die kwartfinale. De overwinning is voor de 468 van Max van Dinter. Hoofdrit nummer 37 is getrokken. We zien daar 4-8-4 aan de binnenkant. De mooiste positie vanuit de startblokken. Was van Lars van der Haartochten. Maar gaat hij dat redden of wordt het toch een van de andere rijden van Milan die daar heel kort bij dat niet plekje overneemt? Het is inderdaad 4-81 van Boris van Tessel. Kijkt de plekje naar voren en hij pakt het in. De tweede is voor Lars van der Haartochten. Dan zien we Joey Hoekstra 3. En de vierde plaats is voor Callow van Rijk. Dat zijn de mannen op de plekken 1 tot en met 4. Die zitten dan op 5, want die zitten nog redelijk dichtbij. Dat stond van handen, dan gaat hij zo meteen nog proberen en de plek niet te zetten en verder te komen. Dat lijkt niet te lukken. Ritoverwinning voor Boris van Kessel. Reden nummer 38, ook zij zijn vertrokken. En wie heeft daar het beste plekje? Dat is dacht ik Jan Richters. Dat is met 69. We zullen zo meteen nog zien als ze uit de tweede post gaan zitten. Hij heeft de positie heeft niet te handhaven. We zien een appel heel daar op de grond liggen. We zullen straks eens kijken wie het is. Het is inderdaad wel op 1. Met 4,69 is van Jan Richters. Dan zien we de 88 Mila Kool. En ook 39 Rick van Aden vlakbij zitten. En de vierde plaats is voor Jannik van der Pijl. Dan zien we de gaten naar de twee rijders die gevallen zijn. 7,46 zitten we nog in op de vierde schijf bovens. En dan hebben we nog één slachtoffer over. En die zullen zo eens even kijken wie dat is. Rit overwinning. Wel voor Jan Richters. Heeft er ook 40 en al die nummer er bijna zijn. We zitten er bijna door de kwalificatie mee te zien en dan kan de jury aan de slag. Van de kant van de volgende ronde. Wie zien we hier op 1? Dit is de 461 van Maiko van Leijsen. Hij pakt hier de eerste plek. Dan zien we daar heel kort bij zitten, Bart Adriaanse, maar ook Ruben van Ekeren op de plekken 2 en 3. Die zitten heel dicht bij elkaar. Die zitten dan op 4 met 58. Dus voor Harm Schilders en op de vijfde plaats voor ook nog Rit Koemans. Maar Rit overwint in deze groep voor Michael van Leijsen. Zitten we in de race nummer 41 en hij kwam daar uit het midden naar voren. De 369 van Corné Hoogakker. Gaat hij dat redden in dat lijntje toe te zetten? Ja hoor, het is Corné Hoogakker op 1. Dan zien we hier Hobo op plaats nummer 2. Die mannen zijn er redelijk aan elkaar gelaten, kan nog alle kanten op. De hele plaats is in de handen van Martijn. De van de rechter met een 4 is de 458 van Mark Heezakkers. Deze nummer 42 ook, superklasse categorie van 10 en 11 jaar. Zes man zijn er gestart. We zijn er zes gestart. Rustig van de groep, nog te veel rozen. Zo wat zijn er van meer geworden. En zien we de andere vier straks in die halve finale. Gaan we verder naar de race van de rode 44. En we zien daar een rijder vanuit Amazone vandaan met zonder nummer wordt zelfs. Maar wel aan de zijde nummer wordt, dat scheelt. Romano Brok, hij ligt op 1. Dan zien we de volgende rijder, dat is Lieke Maas, zij ligt op 2. Op de derde plaats is het een rijder vanuit Gelderbosse vandaan. Met 3,65 voor Nico Eklebo. Dan zien we op 4 is het Lewin Janssens. 40 hebben we nog maar een paar te gaan. En dan zit de kwalificatie in de knop. Dan komt het geweldig met Dirk en weer vandaan met Pontus de Broederkamier en Roli van der Heuvel. Dus daar zitten we weer op de eerste drie posities. En het is de 36 van Erik van der Wiel. Hij ligt op 1, dan zien we hier Hoek op 2. En daar komen we 43, Jody van der Heuvel op 3. Gaat hij nog een aanval inzetten om tussen die broeders van der Wiel in te komen?
lijkt het voorlopig nog niet te lukken. De vierde plaats is in ieder geval in handen van Kevin van Loft, de categorie van 12 en 13 jaar. Met Kevin Silboom, Jason Wil, Joey van der Kamp, Roemi Nederkoren, Deli van Bergen en Erik Bovens. En opeens zien we de 439 van Joey Nederkoren. Hij is opeens. Dan zien we de 424 van Joey van der Kamp. Race nummer 47. We zijn bij de superklasse van 14 jaar en ouder en cruisers. En ik zag daar dan zien we van Toetsenburg op 2. We zien Owens op 3 en Willemsen op 4. Dat zijn geloof ik de eerste 4 mannen. Dat is Stefan Welmer. En gaat samen staan met zijn clubgenoot Danny van Toetsenburg. Een paar metertjes afstand nemen op die man. Laatste rit is inmiddels ook aan de start. Race nummer 50. Voor hun laatste kwalificatierit. Bij de superklasse 14 jaar van ouder, aan de groep en de cruises. En we zien daar uit, we kunnen er weer uit nu nog vandaan komen hoor. 4,79, 4,06 en 4,76. Terwijl Jorg van Dinter, Tom van Dinter en Twan van Schendel. Maar degene op 1 is met 4,79. Tom van Dinter, dan zien we Twan van Schendel. En dan zien we Jorg van Dinter en op de vierde plek heen komen. Ruitje allemaal zo vandaan. Dat is het Willem van Doesburg.